Het is hartstikke mooi dat de gemeente investeert in de infrastructuur van de watersport. En dat lukt de totale recreatie aan. Niet alleen de watersport, ook de fietsers, wandelaars, maar de totale opgradering van het gebied is heel positief. En dan is het vooral aan de ondernemers om te zorgen dat we de mijmerkwant er wat van maken. Hoe zorg je ervoor? Om de meesten goede informatie te geven wat er onderwijs te doen is. En daarom is het heel belangrijk die bijeenkomsten die de gemeente nou ook organiseert, dat we mijmerkwanters als ondernemers mijmerkwanters in contact komen, zodat we de andere bedrijven ook beter kennen en dan kan je ook makkelijker getroffen wezen naar die bedrijven taal. Geen een keer naar het Klompenmuseum of een keer te fruit plukken. Hoe moet het dan gebeuren? Moet er ook wat oprichten worden of zo? Of moet het meer een beetje informeel blijven? Het moet vooral uit de ondernemer zelf komen en je moet dezelfde contacten lezen. Dan moet je net, als dat online wordt, dan denk ik net dat dat echt werkt. Je moet vanuit de ondernemer en de ondernemer moet elkaar kennen leren en vanuit daaruit krijg je leuke ideeën.